Midden in de nacht word ik in mijn naast geknepen. Mijn vrouw zeker, ik had weer gesnurkt. Niks, tien vrouw zit een heel fijn stemmetje. Ik ben het, Tientje. Ik maakte mijn ogen open en zag een klein, maar wel leuk vrouwtje even mijn bed staan. Weer Tientje, vroeg ik, en wat duist hij? Ik ben een 11 in opleiding, zei het. Daarom heet ik nu nog Tientje. En daar moest je het over ons gaan schrijven. Wie is ons? En wat moet ik over ons schrijven, vroeg ik. Luister eens, zei Tientje. Iedereen kent wel een of meer sprookjes. En omdat er op het laatst altijd even lang en gelukkig leeft, werden die andere spelers vergeten, in een hukje geduwd. Dat moet afgelopen zijn. Want als zij niet meer mij hadden gedaan, waren er ook geen sprookjes geweest. En Nemes had lang en gelukkig geleefd. Snap ze? Ik zei dat ik het snapte. En kreeg een stapel dikke boterhammen mij voor onderweg. En de garantie dat mijn vrouw doorsleep wist dat ik terug was. Zij zal niks merken, was de geruststelling die ik van Tientje meekreeg. Maar nou, dacht ik. Ik had wel eens het flauwekul geschreven, van die dingen die nergens op stalen. En nu moet ik serieus gaan weren, als dat maar goed ging. Onderweg begon ik al na te denken, maar dat deed niks in me losmaken. Maar vroeg niet wie het mogelijk was, maar ik sting ineens midden in de bus bij een klein huisje, waar een koperen pleitje op de deur geschroefd was. Door en erbij kon ik lezen wat erop sting. Halli, hallo, vroeger was het zus en nu is het zo. Dat moet van de 7 dwergen zijn, dacht ik. Dat zus zal wel voor Sneeuwwitje zien. Ik klopte voorzichtig op de deur en een muur kiekend buiten maakte de deur een klein stukje open. Als ze een prensbus, komt ze te laat. Als ze appelt verkoopt, bus ze ook te laat. En als ze gaat over ons wil schrijven, bus ze eigenlijk knap laat. Het hoeft niet meer. Nou zit de kabouter heel kort aan. We hebben, omdat we het goed gedaan hebben om het sprookje leuk te maken, de 7 geitjes van Roodkapje gekregen. Ja, maar zei ik, de 7 geitjes hadden toch niks met Roodkapje te maken? Dan wetst toen nou wie je er een zit, zit de kabouter. Weer een die alles beter werd en flats, de deur ging voor mijn naast toe. Ik huurde wel nog wie hij zei, ga maar naar die lui die lang en gelukkig leven, maar laat ons met rust. Als het zo verder moest gaan, had ik beter onder de lakens kunnen blijven liggen. Dus ging ik toen maar verder en tussen half afgesneden rozenstruik zoog ik een enorm kasteel. Kan ik de baas spreken, vroeg ik aan een stokoud mannetje die de poort aan het schilderen was. Ik ben de baas, zei hij, ik ben ook de prins en ik ben met Doornroosje getrouwd. Dat vind ik vreemd, zei ik. Want als ik goed kan tellen, dan moet Doornroosje, wie hem zoog, al rond de 120 jaar zijn geweest. Het sprookje is minstens 200 jaar oud, Doornroosje heeft vanaf zijn 20ste jaar 100 jaar geslopen. Gij ziet nu 30 jaar getrouwd, dus Doornroosje is al 350 jaar oud. En gij moet me eens vertellen wie Doornroosje er nou uitziet. Luister jong, zei de prins, dat wilt u niet meer zien. Leefde maakt blink en maakt nou de geeën weg. Ja, leefde maakt blink. En wie ik wegliep, zag ik vastgebonden aan een hek een wit paard staan met 2 rode strepen erop. Leefde maakt echt blink. Nou dacht ik bij mezelf, ik heb Tientje weinig te vertellen. En over de andere speulers in de sprookjes Nemes tegen mij wilt werken. Wie ik zo aan het denken was, of ik goed zal zeggen, zag ik neven een beekje en een kater zitten, die zich het water uit de stevels liet lopen. Bestoot de gelaars de kater vroeg ik hem, en ik keek schichtig om zich heen en zei met zo'n beknepen steumpje, ja, maar praat er verder niet over. Waarom dat niet, vroeg ik. Er is toch niks verkeerds aan? Jawel, ik was de hoofdrolspeler in een sprookje en omdat de prins van Calabas allergisch van katten was geworden, hebben ze mij troet geknikkerd. Ik ben nu in de kast bij de stiefmoeder en de 2 stiefzusjes van Assepoester. Och, dan loop ik toch maar even hier. En ik zal zeggen dat ik dich gezien heb.
Alsjeblieft, zeg dat niet. Die weten niet dat ik muis vang en eet. En dan mag ik niet meer bij u aan tafel. Dat is goed, ik zal niks zeggen en ik liep door naar het huis waar de stiefmoeder en de stiefzusjes woonden. Goeiedag, wenste ik bij het binnenkomen. Kom ik gelegen? Als geen vertegenwoordiger ziet van glazen schunkjes, dan draai ik maar direct om zitten mogen. In het andere geval gaan we zo meteen eten en mag je mij eten. Wie laat wordt het dan, vroeg ik. Nou, als ze poester is. Als ze poester is. Opeens kreeg ik een duchtige stoerde minzie. Draai die gens, toen snurks.